Ja, gewoon storm. Gewoon storm, alleen nog de windstichten kwamen verder meer de provincie voor. En dat jouwt dan niet meer skiën hebben, bij die omwaaien. En dat weer een verschil bij de vorige storm, die echt helemaal richten op de kust. Nu hier we de windstichten niet meer de provincie. Doordat de wind zeg maar opstuwt, kan het water wel een meter of nog veel hoger staan dan dat het normaliter zou staan. En dat bepaalt heel erg of we water weg kunnen pompen van het binnengebied zeg maar, naar de zee. Ek voor de boot naar de eiland hier de storm gevolgen. Zo stroepte de pier in Holvertoender, zodat auto's omrieden moesten om bij de veerboot te komen. Rederij Wagenborg hier sowieso de sneltjenst al uit de veert hellen en ik het tol gewone tjensten gingen net terug. Dat probleem hielden ze bij rederij Doeksen in Haas ek. Wij kunnen net de hele dag uw normale tjenstregeling varen, joert. En morgen te midden helemaal net meer. Dus morgen na 4 roeren, dan horen wij op te varen. Het is de Hudewien en ik het hege wetter. En met name op de route naar Vlieland bind ik nog de golfhichten, in het zeegalter. Hoewel het storm Dudley intussen uw provincie verlitten had, stiert de volgende alweer klaar. Vretemiddag helpt de wien on en loopt een nieuwe storm op Friesland maar de naam Eunice. De verwachting is dat Eunice steviger wordt als Dudley. En vooral in Montemiddag en Montejoen en Montenacht de krijgt nog een heel in het watergebied. En maar daar uitzitten zo'n 150 km per uur. Dus uitzitten ze in de volle orkaankracht tolven. Het hege wetter is morgen joen, is het extreem heeg. Dan is het springtij en dan krijgen we 3 meter zien in Haas. Nou, dat komt echt heel weinig voor. De wetterstand luidt op dit stuit op ongeveer 1,90 meter. Als de wetterstand op 3 meter komen, dan zet Wetterskip Friesland dijkbewaking in. Met dijkbewaking gaan we eigenlijk fysiek dus echt de dijk op om te kijken wat de stand van de dijk is op dat moment. En of inderdaad bij de storm er schade is. Of er zaken aanspoelen die wellicht schade aan de dijk veroorzaken. Voor storm Eunice is van morgen 12 uur aan code oranje aljoen voor de hele provincie. Windstichten, ik krijg zien, alweer misschien wel tolven. Nou ja, en dat soort windstichten, jou een soort skeer. En dus is het heel gevaarlijk kijk, op de dik. Want het binnen zwieren windstichten. Daar komt nog eens een keer ruimwetter bij. Dus dat gaat volle mal er als nou.